Dit is Smoek, de betelbare biobased Twente van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma in Dokkum. Het huis is tiergedworsen, maar voldoet net onder Nederlandse regels voor het bouwen van een huis. Het gaat dan onder andere om de trap en de dakgoot en ze binden nog een aantal zaken. Hier voldoet correct net aan de isolatie-eis. Er zit een stukje mechanische ventilatie wat verplicht is, wat je net inzet. Dus er zijn x aantal onderdelen die zijn verplicht gesteld en daar voldoet de wenning net aan. Dus ze mij die gewoon net vergunnen. Dit land heeft zichzelf in de hoek geschilderd. Er is overal wel een regeltje waarom iets niet kan. Hier heeft het te maken met de goothoogte. Nou, dat is stedenbouw, dat kunnen gemeentes anders organiseren. Dus ik heb net ook met de wethouders het daarover gehad. Kijken hoe we dat voor elkaar gaan krijgen. Mijn enthousiaste minister De Vlier waart het van de morning Smoek in de Dokkumer Proefwente. Biense Dijkstra zit te popelen om meer van zulke huizen te bouwen. Maar dan moeten de regels eerst wat soepeler worden. Er zijn x aantal corporaties al zeer geïnteresseerd. En zodra die regelgeving erbij past, zijn de eerste corporaties al bereid om dit product aan te nemen. Een jaar geleden is het ministerie hier ook al geweest. Dus het is wat mij betreft echt bijna een ereschuld. Dus ik ga echt proberen om dat zo snel als mogelijk voor elkaar te krijgen. Ik verskaat de Friese gemeentes willen graag rond de jaan onder riegen smoeke huizen. Zodra de regels onpas binnen, kan het heven.